zitten en ik ga veel wat naaiveerd en ik ga op koers geweest en ik ga van alles doen en die speelt een woordje. Nou, veel kost dit een. Nou, we hebben Christviert natuurlijk. En wie nog na het vuurwerk komt het in de nacht weer naar zo'n tante geweest. Mijn tante krijgt een baby. En nog 12 tantes krijgen meer een baby. En na het vuurwerk zitten hebben we al je nitraten van 14. Hebben we allebei de zon gekregen. Ja, ik weet eigenlijk nog net. Want dan zijn allebei de zon en ik kan één hartstikke. Dus Max zei ze, maar ik ga 4. Nou, en Tamer die had 8 en die had één hartstikke, dus die had nog een zon. En dat was wel. Voor 4 dus weet ik het niet. Nou, ik wil iedereen nog een gelukkig en feestelijk en respect en nu gaan we eens kijken.